Geen officiële wedstrijden op het Pikmarjoet in Grauw, maar een jubileum hier zonder activiteiten, dat wie geen optie. Het SKS-scootjes zien zo oorsjoet officieel beginnen. En daarom gaan skaterscootjes toch even het wetter op. Ook dit bijzondere scootje hieste de zaal. Het is een heel lied skipje, zeg maar. En ja, ik heb het bouwd een keer en in een paar winters zo dient. En ja, het hier maar helemaal in de besnijing. En ja, nou gaan we maar zillen. Voordat het scootje het wetter in gaat, want dat vanzelfs wel dood worden. Maar dat is nog net zo makkelijk. 2 gebroeders, hierbij dopen u en wensen u een behouden vaart. Ja, zo. Tjerkstra wil letter als hij er net meer is, maar scootje en al het crematorium in. Maar als het om een familie luidt, zal dat net barren. Nou, ik hier de bedoeling weer dat ik daar dan in ga, letter. Dat ze 4 is. En, maar de BM bent er helemaal net mee eens, want ik zou dan het crematorium gaan maar dit kistje. En die vinden hem juist te mooi. Dat die zijn als je erin luistert, kunnen we daar eruit. Want wij willen die wel verbranden, maar dit schip kan net. Ja, vraag dan net. Nou draaien maar. De SKS viert dit jaar haar 75-jarig jubileum. De organisatie vindt het dan ook heel schande dat het kampioenschap nou net zield worden kan, maar hoopt het op een wedstrijd in september. Ja, het mooie is natuurlijk dat we wel trainen kunnen. En er ben je een stuk of 6 scootjes familie die zijn van nou ja, we trainen hier regelmatig. En laten we hier gewoon de familie ook even trainen. Dus dat we in ieder geval even op het wetter binnen. En natuurlijk ben ze wel bezig om zich voor te bereiden op het jubileumweekend in september. En we hopen dat we dan, want het is nog een beetje onder voorbehoud van de regels, maar we hopen dat we daar dan een mini-kampioenschap zullen kennen. En dat is geen SKS-kampioenschap, maar een strijd om de jubileumbokaal. Om toch stil te staan bij het 75-jarig jubileum van de SKS, stuurt Omroep Friesland 2 weken lang het Scootjesjournaal uit met peteren en historische reportages. Manje is de eerste uitsturing.